welke beerwijn van al die... waar dan? Zit op de wrijf. Apple. Ik heb nog nooit domper gevonden. Pas op, ik ga zeggen dat die eet. Hij gaat niet eten. Wij gaan niet meer naar. Wat is kraai? Precies. Wat? That's my price. Kom sterkie. Maak oop toe as hy by kom jaag. Billetjie kom hier. Jy het hom toegemaak. Hier is Billetjie julle. Kom. I believe it's a beauty.